Waar je echt moet zweten, hè? Lago di Maggiore. Daar staan we. Van een mooie voortreden van het Gardameer. Nou, daar weet echt bloedverziekend heet. Dit is, we staan nu in het kaart, maar er is ook een beetje een vloeiske bewolking. Maar een mooi plakje. Oh. Oh. Nou, dan werd ze voor het al even wat in. Een plasje gewoon. Oh. Daar broeken wij vrouwen nekpapier voor, hè? Oké. Ik ken wel broek om je sweat uit te vaaien. Ja, dat is nog goed. Maar, zoals ik zei, mooi plakje. Krijg langer nog. Want dus knauwske die is een meter als 8 zowat. Met de fietsendrager erbij. Dus we kunnen net op een heel iets plakje staan. Maar dit is super. Nou, we slaan eens even zien wat hier te beleven is. Maar eerst maar even een siesta, dacht ik. Het is een kwartier voor 1. Van de morgen om een uur Jelbert zien en de voortreden. Eerst even in het Maarlijn vanzelf. In het Gardameer. Nou, we vermijden Suzie wel even. Laters. Daar leidt het maar. Dan maken we een steekje naar beneden. Maar, zij er een zwembad. En dat is daar. Na de receptie. Boskaken. En keurig trouwens. Ja. En dan moet je zijn kapje op een kap, hè. Dus ik ben bang dat je hier in het filter komt. Dus, nou, hier van mij sowieso. Zoals ik al zei, we staan hier 2 nachten. Waarschijnlijk. Maar we zullen wel. Nou, arrivederci.